demandez quoi au juste? Tout? Op een mooie eerste zomerdag besluit Claire om al haar bezittingen te verkopen. Ze heeft al haar favoriete spullen in de voortuin gelegd voor een garageverkoop. Als een horde nieuwsgierige omstanders en buren beginnen te vechten om de belachelijk laag geprijsde antiekstukken, flitst elk antiekstuk door de herinnering van Claire's tragische en flamboyante leven. Op 4, 5 en 6 maart staat de Schouwburg in Venray in het teken van de voorstelling Wies. Regisseur Esther Koenen legt uit wat de bezoekers van Wies kunnen verwachten. Wies is een multidisciplinaire voorstelling met zang, dans, toneel, poëzie, video, allerlei verschillende kunstdisciplines. En die gaat over vrijheid en het maken van keuzes. We zijn heel erg druk om alle verschillende losse onderdelen nu samen te voegen tot één voorstelling. En er zitten echt al hele mooie stukken in. Er zijn ook nog stukken waar aan gewerkt moet worden. Maar we hopen dat we vanaf volgende week alle kleine stukjes allemaal aan elkaar kunnen plakken. Ja, de voorstelling staat in het teken van 75 jaar vrijheid. Hoe is dat idee ontstaan? 75 jaar vrijheid was de aanleiding. Maar wij hebben met een aantal verschillende kunstprofessionals, amateurs bij elkaar gezeten en gezegd van wij willen graag een voorstelling maken die breder gaat dan alleen vrijheid of alleen 75 jaar bevrijding. Dus wij maken een voorstelling die gaat over vrijheid in zijn algemeen en soms ook de beperking van vrijheid. En er zijn meerdere voorstellingen. Hoeveel voorstellingen zijn er precies en waar zouden mensen kaarten kunnen kopen? We hebben 4 voorstellingen, 3 openbare voorstellingen en 1 voorstelling voor leerlingen van het Draailand. En de voorstellingen zijn 4, 5 en 6 maart. En kaarten kunnen besteld worden via www.schouwburgvenray.nl. Voor het 15e jaar kruipt acteur John van Eert in de huid van Harry Vermeulen. De komische voorstelling Harry in de keuken is op dinsdag 10 maart te zien in Schouwburg Venray. Als eigenaar van in nood lijdende snackbar probeert Harry Vermeulen zijn armzalige frietjes, ballen gehakt en lumpia's aan de man te brengen. Als de keuring niet van waar zich meldt voor een controle, vreest Harry dat zijn illegale praktijken aan het licht komen. Maar dan doet hij een schrikbarende ontdekking. Kaarten zijn verkrijgbaar via schouwburgvenray.nl. Op zondagmiddag 16 februari treedt de band After Dark op in wijkcentrum Het Stekske. After Dark bestaat uit een 5-tal oude rockers uit Venray en omgeving en is ontstaan vanuit diverse muzikale hoeken. IVN Geisteren Venray organiseert in het voorjaar van 2020 een groencursus. Voor mensen met belangstelling voor natuur zijn deze cursussen de ideale gelegenheid om meer te leren over de mooie natuur in de gemeente Venray. Meld je aan door een e-mail te sturen naar secretariaat@ivn-geisteren-venray.nl. Op zondag 1 maart houdt dansschool Soul Community een open middag. Voor iedereen die geïnteresseerd is, kom en maak vrijblijvend kennis met de dansstijlen die worden aangeboden. Van streetdance tot samba, Soul Community heeft heel wat stijlen in huis. Soul Community is gevestigd aan het Schoutenstraatje nummer 29 in Venray. Op zondag 1 maart vindt de eerste Zin in Zingen plaats van 2020. Zin in Zingen wordt gehouden in wijkcentrum Den Hoender in Venray. Aan de hand van de liederenbundel kunnen verzoekjes gedaan worden aan de band, waarna er volop meegezongen kan worden. De presentatie ligt wederom in handen van Gerrit Rentjes. Voor de 11e keer brengen de muzikanten van Euterpe onder leiding van dirigent Tom Roosen een avond vol met muziek, carnavalsspektakel en humor. Diverse lokale en regionale artiesten brengen oude en nieuwe carnavalsliedjes ten gehore en ook dit jaar is er weer een speciale gast die met muzikale sketches een extra dimensie toevoegt.